Poeh, mooi hè. Zo. Dat doe ik hem net nooit. Ik zeg oeh. Burgemeester Boumans. Zo! God, welkom in Doetinchem. Wat fijn om hier te zijn. Ik heb goed nieuws gehoord. Ja. Het schijnt dat jullie in Dokkum volgend jaar iets heel erg moois mogen organiseren, Koningsdag. Ja, en ik zit dat zo hier te bekijken en ook hoe jullie dat hier gedaan hebben. Echt geweldig, Mark hoor. Ja, Daar mag je trots op zijn. We hebben het fantastisch gedaan. Brommers, motors, rock en feesten, dat kunnen we hier, maar dat kunnen jullie ook in Friesland, weet ik. Dus Zeker. ik denk dat het bij jullie ook prachtig wordt. We hebben er ontzettend veel zin in. Dat geloof ik. En volgens mij heb ik iets voor je om het een beetje Oh ja? feestelijk te maken. Goed zo. Heb je één momentje? Tuurlijk. Aha, Dat moet je herkennen. een polstok. Jij weet wel wat je daarmee moet doen, denk ik. Zeker weten. Nou, ik wens je heel veel succes hier vanuit de Achterhoek. Mooi dat de andere regio in Nederland, die ook zo prachtig is, het stokje overneemt. Letterlijk en figuurlijk. Dankjewel Mark. Het stokje nemen we over. Johannes, zet hem op. Succes. We hebben er heel veel zin in. Dankjewel. Zo, we maken er een mooi feest van voor Elsenien. Ons 20 april.